Sinds mei 2016 wonen de 29-jarige Shafi Kaswar en zijn vader Rafik in Amstelveen. Ze zijn gevlucht uit Syrië, maar van opluchting was de afgelopen 2 jaar geen sprake. Ja, in Syrië was het eigenlijk beter dan hier. Ja. En ik voel het hier moeilijker dan Syrië. In eerste instantie krijgen ze van de gemeente een bovenwoning toegewezen. Gelukkig. Het is een ramp voor de invalide Rafik. Hij zit vast in zijn stoel, terwijl zijn zoon fulltime naar school of aan het werk is. Anderhalf jaar, mijn vader kan niet naar buiten gaan, de deur kan niet dicht doen. En ook hij kan niet gaan naar het toilet zelfstandig, moet ik hem helpen. En ook moet ik naar werk gaan en naar school gaan. Dat is heel moeilijk. Volledige mantelzorg voor zijn vader. In de pauzes naar huis moeten rijden om je vader naar het toilet te brengen. Ja, ik moet je eerlijk zeggen, ik schaam mij. Ik schaam mij dat ik in deze gemeente woon. Dus hoe nu verder, vraagteken. Wilrode staat de familie van Shafi bij, waar ze kan. Zonder haar zijn ze nergens. Vertrouwen, kijk, dat bedoelen we. Respect en vertrouwen, dat kunnen we nodig. Hier. Volgens de vrijwilligersraad lopen veel statushouders vast in Amstelveen. Samen met de lokale SP verzamelden ze tientallen voorbeelden in een zwart boek. Het zijn mensen die gevlucht zijn en dat betekent dat je er intercultureel beleid op zou moeten nahouden. En Amstelveen heeft juist bewust geen beleid voor mensen met een status zoals deze mensen. Dat betekent dat er gewoon geen rekening wordt gehouden. Op eigen initiatief weet Shafi een paar maanden geleden de bovenwoning te ruilen voor een benedenhuis. Inmiddels zijn ook zijn jongere broer en 2 zussen in Nederland. Ze komen bij hun vader wonen, zodat Shafi er niet meer alleen voor staat. Omdat ze hadden gezegd bij de gemeente, het kan wel tussen de 2 en 10 jaar duren voordat je jouw zusjes en je broertje bij je vader kunnen wonen. Hij heeft die woningruil gedaan. Nou, dan gaat hij met ze mee naar de gemeente om bijstand aan te vragen. De gemeente kort wel meteen zijn vader op de bijstand. Vanwege de kostendelersnorm, €670 voor 4 mensen. En zijn zusje en broer die moeten gaan solliciteren. Ze spreken geen woord Nederlands. En krijgen de opdracht om 40 sollicitaties in 1 maand te doen. Krijgen ook geen bijstand. Nou, uiteindelijk komen wij er dan bij, maar het heeft 3 maanden geduurd voordat ze überhaupt een voorschot kregen. Ja, ik heb hem een beetje geholpen voor dat. En ja, heel van hoop van deze gemeente. En ja, heel boos. En ik voel hier het heel moeilijk te leven in Nederland vanochtend. Of alleen bij de Amstelveen, want andere mensen die hebben geluk. Het zwartboek is in Amstelveen niet in goede aarde ontvangen. Met bijna 5000 Amstelveeners die ondersteuning van de gemeente ontvangen, gaat er natuurlijk wel eens wat mis. Over het algemeen gaat het juist heel goed in Amstelveen. Juist de ondersteuning van de SP en de Vrijwilligersraad werkt vaak belemmerend. Over een paar dagen verhuist het gezin naar een aangepaste woning waar Rafik eindelijk zelfstandig naar het toilet kan. Ja, vanaf in Amstelveen bekomst alleen voor rijke mensen. En voor, niet voor vluchtelingen en niet voor arme mensen. Dus geen toekomst.